Terneuzen wil zoveel mogelijk inwoners schuldenvrij. Het is maandag 16 december. Dit is Zeeland Nu. Gemeente biedt actief hulp aan. Boeren zien af van blokkades van supermarkten. En 100 ouderen in quarantaine. Nou, dames en heren, de gemeente Terneuzen wil voorkomen dat inwoners met schulden nog verder in de problemen raken. 4 jaar geleden was het schuldbedrag gemiddeld zo'n €15.000, maar inmiddels is dat meer dan verdubbeld tot €32.000. Met de nieuwe aanpak van Terneuzen moet de schuld binnen 3 jaar weggewerkt zijn. Ik ben begonnen met een schuld van €50.000. En bij mijn eerste bewindvoerder werd het al €70.000. En toen ging ik bij credit. En toen werden de oude schulden wel afbetaald. Maar ja, er werden ook gewoon weer grandioos veel nieuwe schulden gemaakt. Dus die hebben hun werk gewoon nooit meer goed gedaan. 6 jaar geleden raakt Angela de Jonge verwikkeld in een scheiding. Op dat moment is ze al ziek. Ze heeft het zeldzame syndroom van Ehlers-Danlos. Een aandoening waarbij onder andere haar gewrichten bij het minste of geringste uit de kom raken. Die aandoening kostte uiteindelijk haar baan. Ik ben altijd havenwerkster geweest bij Verbrugge Terminals in Terneuzen. En ik heb het al goed naar mijn zin gehad. En dat mis ik nog steeds. Kijk, en qua mijn handicap, ja, je maakt er gewoon het beste van. Met haar toegenomen schuld kwam Angela uiteindelijk bij de gemeente Terneuzen terecht. Daar zijn ze nu bezig om in een veel eerder stadium mensen met schulden te helpen. Mede dankzij nieuwe wetgeving die ervoor zorgt dat schuldeisers, ondanks de wet op de privacy, informatie mogen delen. Vanuit de woningcoöperaties, vanuit de nutsbedrijven, de zorgverzekeraars, het water, dat daar in een vroeg stadium bij ons signalen komen. En dat zal ervoor moeten zorgen dat wij bij de klant thuis wellicht of op een andere manier de klant opzoeken. Alles om zo snel mogelijk hulp te bieden, ook als je daar dus niet om hebt gevraagd. Het is niet zo dat de klant verplicht gesteld wordt om mee te werken. Alleen wij hopen zo op die manier laagdrempelig binnen te komen. Doel is dat er door het nieuwe beleid binnen 3 jaar een kwart minder aanvragen binnenkomt. En dat schulden binnen 3 jaar weg zijn. Volgens wethouder Paula Stoker is dat haalbaar. Het hangt een beetje van de problematiek af en in hoeverre dat iemand al in de schulden zit. Maar ik denk zeker dat we daar, zeker als je het preventieve proces op kan starten, dat we daar goede zet in kunnen maken. Zeker weten. Het zijn onze inwoners, dat zijn de mensen waar we ons zorgen over maken. En die willen we dan echt deze service bieden. Niet te ambitieus? Je moet altijd ambitie hebben, dus dat geeft niks. Ik vind de ambitie is heel goed en het gaat erom dat je de inwoners gaat helpen. In tegenstelling tot het nieuwe beleid moest Angela nog zelf aankloppen bij de gemeente. Daar is ze tot op de dag van vandaag blij mee. Het is echt sinds ik bij de gemeente ben dat ik gewoon weer adem kan halen. Dit is echt geweldig. Want waar staat u nu met de schuld? Ik denk dat ik nog, het zal het zijn, €2000 schuld heb en de rest is allemaal weg. En ik kan sparen. Heerlijk. Met meer dan 100 tractoren gaan de boeren van de Farmers Defence Force, FDF, woensdag actie voeren in Zeeland. Ze verzamelen bij de carpoolplaats in Zierikzee en vertrekken om 7 uur naar een nog onbekende plek. Farmers Defence Force wil druk uitoefenen op de politiek. Het ligt daarom voor de hand dat de stoettrekkers naar het provinciehuis gaat in Middelburg. Dat zou zomaar kunnen. Dat zou ook hele andere dingen kunnen gaan plaatsvinden. Als ik het zou zeggen, zou ik het weten. Maar dat houdt FDF ook nog even onder de pet. Over de Zeelandbrug? Dat zou kunnen. Zeeland heeft heel veel wegen, maar dat is er één die we zouden kunnen gaan doen. Hansen laat weten dat er in Zeeland in ieder geval geen supermarkten en voedseldistributiecentra geblokkeerd gaan worden. Forum voor Democratie in Flevoland wil de marinierskazerne daar en niet in Vlissingen. Forum dient daar woensdag een motie over in tijdens een vergadering van het provinciebestuur in Flevoland, waar Forum de grootste partij is. Flevoland zou een betere plek zijn dan Zeeland vanwege de centrale ligging dichter bij Doorn, de huidige standplaats van de mariniers. Bovendien heeft ook Flevoland veel ruimte en water ter beschikking. De Zeeuwse afdeling van Forum wil de kazerne nog wel naar Vlissingen. Maar omdat een definitieve beslissing over de verhuizing van de kazerne uitblijft, zullen steeds meer regio's een balletje opwerpen, vreest de Zeeuwse Forumfractie. 100 ouderen van de locatie Vondellaan van Zorgcentrum Ter Rede in Vlissingen zitten al 2 weken zonder bezoek. En dat komt door een uitbraak van het norovirus, een zeer besmettelijke buikgriep.
Naast een aantal bewoners raakten ook tientallen medewerkers besmet. En dus ging de boel voor de bewoners op slot. Hier begint het besmette gedeelte, dus tot hier en niet verder. Al 2 weken zit deze deur dicht. En dat betekent dus ook dat de bewoners hier al 2 weken geen bezoek krijgen, omdat hun familieleden deze afdeling niet op mogen. En de bewoners mogen vanwege het norovirusbesmetting de afdeling ook niet af. Om verdere verspreiding te voorkomen werkt personeel niet meer op andere locaties. Zorgcentrum Ter Rede hoopt dat de locatie Vondellaan morgen weer open kan. Opnieuw is de Juliana van Stolbergschool in Sint Maartensdijk als beste school van Zeeland uit de CITO-toets gekomen. En dat was vorig jaar ook al zo. De CITO-toets heeft trouwens inmiddels een andere naam en heet nu SET. In het basisonderwijs worden tegenwoordig verschillende toetsen gehanteerd. Zo is er inmiddels ook de IEP-toets, die meer werkt met open vragen. En bij deze IEP-toets blijken de leerlingen van de Lispeltuut in Oostkapelle weer de beste in Zeeland. Het blijkt allemaal uit cijfers van het ministerie van Onderwijs. Die laten zien dat Zeeuwse kinderen over het algemeen beter scoren dan kinderen in de rest van het land. De Middelburger Ad Petit heeft een loods vol met spullen die je misschien op het eerste gezicht de titel oude meuk zou kunnen geven. Maar dat is gezichtsbedrog, want ieder voorwerp in de schuur is ooit gekoesterd door een filmmaker. Voor iedereen die een film maakt, kan het kleinste voorwerp interessant zijn. Kan echt zeggen, oh ja, dat zoek ik, dat wil ik hebben. En dan heb je als filmmaker een grote kans dat je bij Ad Petit uit Middelburg terechtkomt. Alles hier in deze loods is eigenlijk een filmster. Zwijgend weliswaar en op de achtergrond, maar niettemin een rol spelend in een film. Nou, deze kranten, dat zijn 3 pakketten kranten over Anthony Fokker. Kwartje erin, even draaien. En je kon je parkeertijd instellen. Deze die heb ik voor de Amerikanen gebruikt, die een serie over de oorlog hebben gemaakt. Petit werkte met de KRO aan een programma mee. Vond dat wel leuk, maar durfde er nog niet vol in te stappen. Mijn vrouw is dus op een gegeven moment die was al een beetje filmachtig aangelegd. En die heeft gewoon gezegd van ja, we gaan dat gewoon doen, we pakken dat aan. Dus we zijn er samen in begonnen. En hoe kom je nou aan al die spullen? Nou, dat komt gewoon op een gegeven moment, dan ga je beginnen. En dan zegt er zo in het script dat en dat moet er komen. Nou, dat komt er dan, dat schaf je dan aan voor zo'n productie. En dat bewaar je ook weer. Want dan kom je terug, je kunt het slopen, wegbrengen, maar je kunt het ook bewaren. En dan kun je op een gegeven moment ook een hele film voorzien van spullen die zij nodig hebben. Op de lange lijst van films en documentaires komt de oorlog vaak terug. Ook nu voorziet Petit een oorlogsfilm van requisieten, namelijk De Slag om de Schelde, die op het ogenblik in Zeeland wordt opgenomen. Die hebben ook veel kisten, veel karren, eigenlijk ook een paar bootjes hebben ze ook nodig. Veel huizen gehad, ja, compleet het aankleding van die woningen en dergelijke, om het weer terug te brengen in de stijl van 1944. Wie de filmsterren van Ad Petit in De Slag om de Schelde wil zien, moet nog even wachten. De speelfilm gaat naar verwachting volgend jaar herfst in première. Het was een grijze dag in Zeeland met veel bewolking. Water op de akkers, want uit die bewolking viel ook de nodige regen. Morgen en overmorgen is het een beetje wisselend, maar daarna komt er toch weer heel veel regen aan. En zometeen dan duiken we weer in de Zeeuwse sport van het afgelopen weekend, oftewel de derde helft met Jan-Jaap Corré. Straks in de derde helft 2 iconen uit de Zeeuwse atletiek aan tafel. Want dat zijn John Vermeulen en Kim Reiniersen, nationale toppers in de jaren 80 en 90. En rechts van mij voetbaltrainer Michel Leonard uit Axel. Gaat hij ooit nog eens een kans krijgen bij een hoogspelende Zeeuwse club? Dat is de vraag en die wordt straks beantwoord in de derde helft. En naast die derde helft straks ook nog het evenement van de week. We waren bij de Santa Run in Middelburg. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.